Spuugmooi. Mooi van lelijkheid, dus spuugmooi. Spuugmooi. Dat centrum van Zaandam, daar klopt toch iets niet? Zaandam is natuurlijk eigenlijk maar gewoon een dorp. Maar dan wel een dorp met enorme groeistuipen. Het wil zo graag een stad zijn. En dat geeft een schizofreen beeld. Kleine Zaanse huisjes worden afgewisseld met al dan niet mooie hoogbouw. Jarenlang was die rare, in de jaren 60 gebouwde Albert Heijntoren het enige gebouw dat uit de toon viel. De laatste jaren wordt echter het ene na het andere gebouw uit de grond gestampt. Met als beroemdste voorbeeld het hotel bij het station. Je weet wel dat gebouw dat bestaat uit een opeenstapeling van Zaanse huisjes. Alsof er een orkaan door de Zaanstreek is getrokken en alle huizen op één grote hoop heeft gegooid. Echt mooi wil ik het niet noemen, maar het is wel origineel. En dat is precies wat Zaandam nodig had. Net als die gedempte gracht, die nu niet meer gedempt is, maar nog wel de gedempte gracht heet. Deze winkelstraat is eigenlijk ontzettend lelijk met dat allegaartje aan bouwstijlen. Maar het is in ieder geval stukken beter dan wat het was. Al is er misschien inmiddels wel heel veel nieuwbouw neergezet met van die gezellige, weerbestendige kunststof Zaanse geveltjes. De nepheid straalt er wel vanaf. Het is toch een beetje Batavia stad of Las Vegas architectuur. Ik lees en hoor toch overwegend positieve reacties. En ik moet eigenlijk bekennen, de binnenstad van Zaandam is best mooi. Er staan meer karakteristieke oude pandjes dan ik had verwacht. Maar gelukkig is er voor de liefhebber van mooie lelijkheid nog genoeg te beleven. Neem nou de Roze Gracht. Die gracht is ooit gedempt en ziet er daardoor nu meer uit als een langgerekt plein. En ik heb veel pleinen in mijn leven gezien, maar zelden een die zo ontzettend lelijk is als dit. Het oude V&D-pand, nu H&M, is een grote betonnen puist. De HEMA zit in een fantasieloze blokkendoos. De Coolcat zit achter een blinde, smoeselige gevel. En verder staat er hier nog wat sombere laagbouw ontzettend te verkrotten. Dat ze ook hier weer wat nieuwbouw in Zaanse stijl hebben neergeplemd, daar helpt ook geen moedertje lief meer aan. Dit plein is gewoon mislukt. En het gekke is, dat heeft ook wel weer wat. Je zou het bijna charme kunnen noemen. Door die opmerkelijke nieuwbouw bij het station, die rare koopgoot die de gedempte gracht heet, en dit lelijkste plein van Nederland, is het centrum van Zaandam mooi van lelijkheid. Het is hier spuugmooi. NH Radio.